Het nieuwe kantoorgebouw van HZPC bij Midselwier stiet er al. Maar aan de achterkant komt nog een volslijn nieuw laboratorium. Dat is nodig om ook in de toekomst nieuwe aardappelsoorten te ontwikkelen. Het was van oorsprong een oude boerderij en daar is in al die jaren stukjes bijgebouwd, afgebroken, weer nieuw bijgebouwd. Dus het was niet meer een logisch gebouw. Bovendien zijn we de afgelopen 10, 15 jaar behoorlijk gegroeid in mensen, in collega's. En we kwamen ook ruimtetekort. Het kantoorgedeelte waar de onderzoekers zitten en met de vergaderzalen zijn klaar. We hebben al twee kleine laboratoria, die zijn al klaar. En bovendien hebben we het weefselkweeklab en de kantine compleet gerenoveerd en weer opgeknapt. De nieuwe ruimten binnen volle dwarsemer als de oude gebouwen. Met warmtepompen en zonnepanelen. Maar de vernijing had nog meer voordelen. Meer interactie hebben tussen de verschillende onderzoeksgroepen die we hebben. Omdat je straks in een veel grotere ruimte zitten. Het is een stuk prettiger werken omdat je niet meer in dit soort hokjes zit. Maar ruimte hebt om je spullen neer te zetten. En er is plek voor groei. Voor als we gaan uitbreiden, dan kunnen we ook uitbreiden. Met het nieuwe onderzoekscentrum wil HZPC de komende jaren dan ook groeien blijven. De werkzaamheden bij Midselwier moeten takkelmier simmer klaar wezen.